Joet binnen we in Brabant. En ik je beziekje of ik deze omroepmuts omruilen kan voor een zo mooi mogelijk carnavalsitem. Hebben jullie iets wat ik hiervoor kan ruilen? Voor dit? Net iets beter? Nee, voor deze muts. Ja? Hebben we een deal? Ja. Tada! Wij ruilen dus dingen. Ik weet niet of we van deze tafel Een button? Ja. Oh ja, We hebben een button. Ik heb volgens mij... ik heb niks. Jij hebt een fles wodka. Kunnen we ruilen? Wij hebben Ja, alles dat vind al. ik Wij perfect. zijn Ja, wil je ruilen? Oh, ik heb een pistemap. Ik wil best ruilen. Ja? Ja. Ik heb de skipas. Ja, dat moet je doen. Ja, dat Dit moet is doen echt. dan. Dit is zo bijzonder. Die doen we. Ja, allebei een bol. De bril vind ik mooi. Vind ik goed. Een handschoen? Een handschoen? Ja. Vind ik leuk. Ja, oké. Eén handschoen of beide? Nee, eentje. Eentje. Oh. Meer Brabants kan niet. Kijk eens. Dit lijkt perfect. Kan ik die ruilen voor de doek? Ja? Hebben wij zaken gedaan? 6 keer zin is het zeker slagen. En nou het feest in en dan weer om naar Friesland.